Hallo. Oké, ik doe 9 lampen aan. Ja, het is goed. Hallo kijkers en welkom hier op een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Hugo de Reeves. Jawel. Ik ben mijn wijkschoentjes aan het doen. En dan richting mijn werk vertrekken. Ik heb mijn vlog geüpload. Heb ik dat nog gedaan? Een e-mail beantwoord. Dat heb ik ook al gedaan. Dus alles is... Top, in orde. Yes. Yay! Alles is in orde. Ja, Beertje. Ik zie je ook graag, hoor. Onze mascotte. Psycho TV. Die kun je hier onderaan in de link. Dus op YouTube dan. Kun je dat bestellen bij Spreed Shop of zoiets. Allee. Maar nu ga ik stilkens ervan wel vertrekken richting mijn werk. Of anders ga ik wel te laat komen. En dat heeft mijn baas dus niet graag. Dus dat, ja. En ik heb nog goed nieuws. Er staat nog iets op de koopprogramma. Dus ik heb gezien, jawel, je koopt wel een GPS-houder. Maar waarom geen een GoPro-houder? Dat is ook iets goeds voor in mijn achterhoofd te houden. Zo'n GoPro-houderke. Voilà. En nu even alle lichten terug uitdoen. Dit. Lichten uit. Voilà. Goed. Ja, dat is zeker goed. Oh, die staat nog op wifi. Die moet ik ook nog even gauw aanpassen. Op mobiele gegevens. Sorry, zo was het. Mobiele gegevens. Ja, ik ging nog iets meenemen. Voor in de auto nog maar klaar te maken. Voilà. Dit. Als ik daar nog tijd voor heb. Nou, moet ik zien als ik in Gender aankom. Voilà. Sessa. Ja, ik heb nestpoeder mee. Voor in mijn knolpower tubeke te doen. Drinkbekertje. Maar hier hangen veel spinnen. Hier is Halloween. Het is weer al frisjes. Ja, zo gaat het echt een hele lange tijd duren. Vooraleer dat het terug mooi weer is. Ons kampeer, het is zo gelijk in een tent te kamperen op de LAN-party. Dat is opgeborgen tot volgend jaar. Dat is al opgeborgen tot volgend jaar. Ik was nog aan het kijken of al mijn ramen toe waren. Yes. Voilà. Weet je wat, ik ga dat hier nog gauw doen. Dat van de Nesquik. Kijk hè. Dus ik heb zo ding. Wacht hè. Even kijken of ze hier nog in ligt. Ja. Oh ja, een van de panels zit hier. Dus, en daar doe ik altijd dan de Nesquik in. Voor op het werk. Waarom? Omdat ze dat daar niet meer hebben en vroeger wel. Oei, dat zat nog een lepel knin. En nu heel rustig daarin doen. Dat is zo lastig als er ook nog een lepelje in zit. Is dat nog niet genoeg, Dimitri? Nee, dat is wel niet genoeg. Moet goed vol zitten. Voilà, nog één schepje. Doe ik er nog in. Nog eentje. Voor af te leren. Dan heb ik zeker genoeg. Voilà. Deze lepel leg ik gewoon terug op de zetel. Dit draai ik toe. Voilà. Die Nesquik kan hier ook op de zetel blijven liggen tot straks. Ah ja, nee. Ik ga die hier onderin leggen. De lepel ook. Waarom? Want als daar zo ook mijn schatje na het werk nog langs mij komt zitten. Dan heb ik mijn drinkbeker erin.
mijn erfles erin, mijn eten erin en dan kan ik eindelijk vertrekken. Voilà. Allee, ik zie jullie. Ah nee, ik kan nog niet vertrekken. Dan nog mijn GPS toch even instellen. Jullie zeggen van waarom moet je je GPS instellen? Nee, ik zet altijd gewoon mijn Waze aan. Voilà, Waze. Alsjeblieft. Dus als er iets onderweg is, dat ik dat ook kan melden voor het andere chauffeurs. Voilà, ik ga nu echt vertrekken, want ik ga nu mijn gordel aan doen. En dan mijn notteke starten. En vertrekken dan maar. Allee, ik zie jullie allemaal straks dus terug. Yo. Zo, mensen, ik heb ook gedaan met werken. Ik heb een dutje gedaan. Dus eerst ben ik mijn schatje gaan halen, Bea. Daarna, ja, samen spaghetti gegeten. Daarna heb ik een dutje gedaan. Maar die dutje is ferm deze keer uit de hand gelopen. Ik liet jullie ook weer op bijna vallen. Dat is ook weer niet de bedoeling. De mat nog eens even te goed leggen. Oh. En het is friskes buiten, hè. Het is precies terug winter. Wie heeft dat gevoel ook allemaal? Laat het eens in de comments weten. Wie heeft ook zo'n gevoel van... Het is winter en het is toch eigenlijk lente. Ja, het is aprilse grillen. Ik ben weer al grappig bezig. Ja. Morgen iets heel leuks op het programma. Yeah. I love it. Alleen wat ik dan vandaag moet doen is mijn douchen. Dan ga ik ze niet. Ik denk dat ze gescoord hebben. Oh, ik denk dat ze gescoord hebben. Ja! Oh, en versnuift dat ik ben. Ik zou nog eens in de zakdoek snutten. Die liggen er boven. En met de tanden om het erop te nemen. Voilà, dan doe ik de lift wel. Voilà. Tiridomba, ole ole ole, tiridomba, ja jola. Voilà, dat is mee. Ik ga mijn deur openen. Lichten aan. Oké, 9. Lampen zijn nu aan. Dan zitten jullie toch niet direct in het donker. Doedum. Dat is weer al mijn schat van mijn gat. Dat heet schat van mijn gat. Ja, nee, sorry, hè, lieverd. Dat is zo niet bedoeld. Ik mag ook wel eens grapjes maken, hè. En wat heeft mijn lieverd gezegd? Het is de suiker vergeten in mijn wagen. Ja, ik keer niet meer terug. Sorry. Dan ga ik even dan zeggen tegen haar. Kijk. Hey lieverd. Dat is een klein beetje kle. Ik ben nu juist dus ook aangekomen. En ik zie het niet meer zitten om even terug te keren. Sorry. Maar... ik wens je wel via deze weg nog een goede nachtrust toe. En ik zie je en ik spreek je en ik voel je morgen weer al. I love you. Voilà. Die voilà moest er ook nog bij. Nu ga ik mijn jas uit doen. Heb je dan alles uit mijn jas? Ja. Mijn zakdoeken liggen daar. Ik ben echt verkouden. Ik ben nog eens benieuwd wat ze gaat zeggen.
Ik heb een toeter op mijn waterscooter en mijn toeter niet naar jou. Maar ik moet wel stil zijn. Ik moet wel stil zijn, sorry. Want het is al na 10 uur 's avonds en ik ben hier nog volle bak lawaai aan het maken. Oeps, I did it again. En daar is mijn schatje. Oeps, I did it again. I'm playing with your heart. Dat is ook... Ah, ze snapt het. Oef. Oké. I love you very, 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 very much. My beautiful girl. I love you. Oh, ik ben toch zo smoor verliefd op haar. Damn. Hoe kan dat, man? Woehoe. Mag toch wel eens gelukkig zijn, hè mensen? Ik mag toch wel eens gelukkig zijn. Dat heet dan gelukkig zijn. Of zoiets. Wacht, hè. Gelukkig zijn, gelukkig zijn. Wacht, hè. Ik ga even heel snel ook Spotify opstarten. Eens even kijken, hè. Ja, terwijl het zit, mijn computer is aan het opstarten. Kom aan, kom aan, kom aan, kom aan, kom aan. I love you too. En slaap lekker. Oh, dankjewel, mijn lieve schatje. Spotify. Wacht, hè. Ik ga eens even kijken, hè. Het is aan het opstarten. Als je ziet, Spotify is aan het opstarten. Dus geef me wat tijd, hè. Geef me wat tijd. Dat heet dan... Gelukkig zijn. Van mama's jasje, ja. Nee, dat is het niet. Dat is hem niet, dat is hem niet, dat is hem niet. Lopen door straten. Gewoon zonder doel. Het stilletjes praten. Alleen het gewoel. Het kijken naar mensen. Dat maakt me blij. Die dan gelukkig zijn. En deur die plots open gaat, dat heet dan gelukkig zijn. Waardoor je weer hopen gaat, dat maakt je blij, maakt je blij, maakt je blij. Dat heet dan gelukkig zijn, het gevoel van alleen te zijn. Dat heet dan gelukkig zijn, om dan met z'n twee te zijn. Een bijzonder dromen, gewoon over jou. En dat zal komen. Is heel gauw je weer te ontmoeten. Dat maakt me blij. Weet dan gelukkig zijn. Wanneer die plots open gaat. Dat heet dan gelukkig zijn. Waardoor je weer hopen gaat. Dat maakt je blij. Maakt je blij. Maakt je blij. Die dan gelukkig zijn. Het gevoel van niet alleen te zijn. Die dan gelukkig zijn.
mee dan gelukkig zijn. Voel het je alleen te zijn. Dat heet dan gelukkig zijn. Om dan met z'n twee te zijn. Een onbezorgd toren. Ah, oké. Okay. Soms zat ik wel langs de ribben, oké. Okay. En dat vind ik ook zo'n goed liedje, hè. Als een dag van toen. Dan toen hou ik van jou. Misschien oprechter en bewuste trouw. Want toch steeds een dag zonder haar. Een verloren dag met stil verlangen naar. Weer als toch het doen waarop ze zei: je bent mijn leven, samen zij. En wat ook gebeuren mag, ik hou nog meer van jou als toen die dag. Dat doe. Alles begon. Hoe vol geheimen was die dag die voor ons lag. Een weg waarvan je soms de rand niet zag. Maar wat er ook gebeurde aan het einde van de schoon. Lang niet meer op mijn vingers van mijn hand. Die tijd kan niets meer van jouw beeld verbleken. Alles die weg ook nog zo lang naar ons land. De dag van toen, hoe ik van jou. Zing oprechter en bewuste trouw. Want stond weer een dag zonder haar. Een verloren dag met stil verlangen naar. Weer als het dag toen, waarop ze zei: je bent mijn leven, samen zij. En wat ook gebeuren mag, ik hoor nog meer van jou als toen, die dag. Geen enkel uur, zertig berouw. Al geldt voor mij als troost slechts één herinnering. Nog meer dan gisternacht wacht ik nu op jou. Maar nog minder dan morgen als de dag begint. Tum, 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 tum. Een dag van toen hou ik van jou. Misschien oprechter en bewuste trouw. Want toch steeds weer is een dag zonder haar. Een verloren dag met stil verlangen. Weer dag als toen waarop ze zei: je bent mijn leven, sta aan mijn zij. En wat ook gebeuren mag, ik kan nog meer van jou als toen die dag. Als de dag van toen hou ik van jou, misschien oprechter en bewuste trouw, want toch steeds weer is een dag zonder haar, een verloren dag. Met stil verlangen. Jawel, dat was dus van Mama's Jasje. Ik heb niet gevraagd voor te starten, dank u. Ik wil nog eentje doen, één karaoke liedje. Iets van Clouseau, ja. Dit is Clouseau. Anne, als ik jou zie... Wacht, hè. Ja, dat zal zo zijn. Ja.
Als ik jou zie, ben ik niet meer bij te sturen. Alle momenten zal me eeuwig moeten blijven duren. S'morgens vroeg breng ik het ontbijt naar de kamer. Het is donker en jij lag nog wat te slapen. Jij bij je mengte hangt uit de bed, jaren door elkaar. En geef je zoen op je neusje, maar word er niet van waar. Anne, als ik jou zie, ben ik niet meer bij te sturen. Anne, die momenten zal me eeuwig moeten blijven duren. Je drinkt een koffie en begint zachtjes wat te praten. Je kan het niet laten en toch moet je even gapen. Maar het is zondag, dus hoeven we vandaag toch niets te doen. We duiken terug de lakens in en we vrijen tot toen noen. Anne, als ik jou zie, ben ik niet meer bij te sturen. Anne, die momenten zouden eeuwig moeten blijven duren. Je hebt het zachtjes tegen me aan, je hoeft je in me zee. Dan weet ik dat je van me houdt en dat maakt me blij. Anne, die momentie ben ik niet meer bij te sturen. Anne, die momenten zouden eeuwig moeten blijven duren. Anne, als ik jou zie, ben ik niet meer bij te sturen. Anne, die momenten zouden eeuwig moeten blijven duren. Anne, als ik jou zie, ben ik niet meer bij te sturen. Anne, die momenten zouden eeuwig blijven. Anne. Dankjewel, dat was dus Clouseau met Anne en natuurlijk ook Psycho, die het heeft gecoverd. Ik wil nog eentje voor af te sluiten. Nog eentje voor af te sluiten. Maar welke wordt het? Dus ergens eens scrollen op, zeg het. Op Spotify. Eens even kijken. Ik wil je niet dat je weggaat. Ik denk aan jou. Geef het op. Geef het op. Nee, voornamelijk. Nee, nu is het. Eén keer zee aan zee. Nee, hoe noemt die één liedje weer? Wacht, Artje voor de sfeer. Ja, die wil ik nog één. Ja, Artje voor de sfeer. Artje. Voor de sfeer. Voilà. Hier is hem dan. Artje voor de sfeer. Dikkels. En like Martin. Na. Artje voor de sfeer. Voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Na. Artje voor de sfeer. Voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Na. Artje voor de sfeer. Voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Na. Artje voor de sfeer, voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Wil je erover praten? Dat is wat ze me vroeg. En of wat ik had gedronken en ik dacht net genoeg. Maar soms zijn er van die feestjes, dan zeg ik toch niet nee. Maar uit het nummer, dan denk ik toch flink mee. En ze zongen na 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 en dan moest hij leeg. En nog een keer naar binnen toen ik niet kreeg.
Het leven is te kort om nuchter te blijven. Dat zei mijn opa vroeger, al mijn opa had gelijk. Het leven is te kort om nuchter te blijven. En dus is de reden omdat het mijn opa op lijkt. Atje voor de sfeer, voor de sfeer. Atje voor de sfeer. Atje voor de sfeer. Atje voor de sfeer. Vegas en Like Martin. Atje voor de sfeer, voor de sfeer. Atje voor de sfeer. Atje voor de sfeer, voor de sfeer. Atje voor de sfeer. Na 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 na. Atje voor de sfeer, voor de sfeer. Atje voor de sfeer. Na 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 na. Atje voor de sfeer, voor de sfeer. Atje voor de sfeer. Atje voor de sfeer. Dankjewel. Ja, ik ga hier de vlog nu wel mee eens afsluiten, dus met mijn zangtalent. Wauw, wauw, wauw. Dus vergeet geen duimpje omhoog te doen, vergeet hieronder aan niet te abonneren op mijn kanaal en vergeet ook geen op het belletje te drukken. Goedemorgen, op het belletje te drukken, dan blijf je op de hoogte wanneer dat er een nieuwe vlog, video of een livestream is. Ik zie jullie de volgende keer terug. Ik zeg zo gelijk altijd, yo, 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 yo.